Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Mijn Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Somebody said you disappeared in a crowd. I didn't understand that. I don't understand that. Am I the one you think about when you're sitting in your faint chair drinking pink rabbits? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. En het is een dame die ik al lang ken, maar die zit in een vrood waar ik net zo volle van weet. En dus dubbel nieuwsgierig joert naar het verhaal van Johanneke Dijkstra. Want zij is filmmaker. In de breedste zin van het woord, want ze jouwt lessen, zit in commissies, maar ze komt ook regelmatig met prijzen waarom. En ik zie haar regelmatig op prachtige foto's, Bigger Leaks, in Beverly Hills zelfs. En dan straalt ze aan alle kanten. Het verhaal joert van een jonge filmmaakster. Zo neem ik die maar even, Johanneke. Oké, dankjewel. Mooi is de best, welkom. Ja, bedankt. Leuk dat ze me uitnodigen haast. Ja, want ik wil die super. verhaal graag jaren, maar Ja, hoe is het? ja goed met mij. Ja, gaat heel goed. Ja, we hebben verschillende projecten bezig. En ja, ik ga leuke dingen ik ga hele leuke dingen dienen. Ik krijg uit L.A. kom en straks naar het Cannes Filmfestival. Dus dat jouwt me een hele soort energie. Want film inderdaad, was zo correct dat ik zei. Dus dat is echt mijn passie. En ja, als ik daarmee bezig ben, op wat voor manier dan ook, dan leef ik. Zo veel dat, ja. Ik volg je op social media en dan film dit, film dat, project dit. Heerlijk. Ja, nee, geweldig. En ging er vooral met terug. Ja. Dus toen vreet me van hem af. Ja. Ik denk, waar is je op dit moment mee bezig? Waar zit je ergens? Had je zelf een idee of net? Ja, nou ja, ik zit nu een beetje tussen die festivals in Los Angeles. Op het Voor Filmproject Festival daar. Heb ik prijzen gewonnen en dus filmmaker geselecteerd voor het Cannes Filmfestival. Tandem, hè? Dus dat Ja, de film. Tandem. Ja, dus daar kon ik heen. En ik ben echt nog director of photography van de film Strip Down. En die is daar echt. Dus ik heb eigenlijk 2 films nu op Cannes Filmfestival. De Strip Down is van de regisseur Nathalie Roux. En dus die is daarmee bezig. En dus Cannes. En ik ben nu bezig met een scenario aan het scrollen. Daar word ik begeleid door Gwyneth Sleutel. Dat is een dramateur van de NPO en de NTR. Om echt de karakterontwikkeling op te scrollen. En echt meer diepgang te gaan in mijn films. Daar ben ik nu wel ontdaan. Dus ik ben nu echt met producenten, wat gruttere producenten in gesprek. En Ian die had al interesse toont. Kreeg ik correct een appje van, dus dat is heel leuk. Dat ben de leukste die schrijf is, hè? Ja, nou zullen we koffie drinken, dit, dat. Ja, dat is ook echt spannend. Maar ik denk wel van, ja, ik ben wel nou echt aan de volgende stap. Ik kan nou een heel soort, ik vanuit eigen initiatief produceren en maken. En ik wil een keer mijn omroep samenwerken. En wel in opdracht voor bijvoorbeeld Theater, Grand Theater in Grains. Of Claudia de Breij, een videoclip voor maken. En dan verschillende artiesten wil. Ik denk wel van, ja, wat is nou mijn verhaal? En dat wil ik graag in een film jetten. En ja, dus het film waar ik nou een werkje, dat is, of het scenario, dat is een film over de hoofdpersoon heet Ronne. Het speelt zich in de Frieske Noordelijke Wadden, want daar kom ik natuurlijk ook bij. Dat is misschien ook eens jaren. En ja. Het virus al opvallen. Ja. Maar en Ronne die had een beetje een saai leven. Die werkte bij zijn huid in het bureau. En kortom, op een dag besluit hij om naar de traumawinkel te gaan, om daar een trauma te keerpje om zijn leven op te spijzen. Ik was zijn leven een interessanter meidje. Want, Kijk, ja. En dan ga ik een heel verhaal omheen. En nou ja, dus daar ben ik nou mee bezig. De boeren op steeds maar om dat te financieren krijgen. En ja, dat hoop dat het lukt. Ja. Al googelend en wat lezend. Ja. Hoe daar kwam ik zien, camerawerk, Johanneke Dijkstra, regie. Je neemt ook al wat ingewikkelde titels. Ja. Dus Jos die zelf nou qua rol op dit staat. Was dat al die dingen dwaan blauw? Of zei ze, ik viel wel dat ik richting regie ging, of richting dat, of richting dat? Ja, ik ben heel... Het is heel slechte eigenschap van mezelf. Maar ik ben heel gauw verveeld. Dus dan denk ik van... ik spanning boogjes. Ja, heel erg. Ja. Maar waar ik echt in ontwikkeld heb en waar ik echt goed in ben, is echt de regie.
Ja, en ik scroll zelf ook. En dus vind het eigenlijk het mooist om inderdaad het verhaal zelf te scrollen. En dan als regisseur echt de crew binnen te verzamelen. En dan echt een mooie film te maken. Dus ik denk dat ik daar echt het meeste energie uit haal. Maar soms, dus dan, voor die film van Nathalie bijvoorbeeld, dan vreegt ze me als director of photography. Dus dan doe ik het camerawerk. Dat vind ik echt heel leuk. Dus ik weet wel van, moet ik nou echt iets kiezen? Ja, voor mij Ja, hoeft het, maar- nee, zeker. Nee, maar ik denk zelf wel. Want Ja. ik denk van soms dan zei ze ook wel van maar het is net oeral een beetje kennen. Ja. Maar dat is echt net zo, denk ik. Want ik verdiep me wel in de dingen die ik doe. Maar ja. Gewoon nog zoekende, Ja. zag ik dat jij of net? Ja, of net. Ik vind eigenlijk alles wat mijn filmmeidje en te meidje houdt, vind ik wel heel erg leuk. Omdat het om verhalen vertellen gaat. En ik mijn documentaire dan is natuurlijk meer echt en puur van, zoals ik echt die in haar, maar die film die ik produceert is toch Omroep Friesland, Doorgaan, met Piet Roosendaal. Dan ben ik een jaar mee bezig om echt in zijn leven. En dat vind ik super interessant. En hoe hij met jongeren omgaat en de sociaal-maatschappelijke rol van hem eigenlijk. En dus dan dat is een hele oren manier van filmmeisje dan fictie. Waar ik een script scroll en soms mijn oor en een hele fictieve wereld betink eigenlijk. Vanuit wel echte ervaringen, maar wel, dus vanuit een fictieve. Dus ik krijg een soort van vrijheid van. Dus dat vind ik echt wel heel erg interessant. Dus het is. Hoe zit het in de film? Ja. Want hoe heger als komst, hoe meer ze toch wel kiezen. Mast aanses of kist zoest het vast horen kennen die diversiteit best toe haast? Of is gewoon dwongen door de situatie van ik kan ook nog lekker freewheelen en ik kan dit en dat doen. Maar stel je voor, ik 3 niveaus hoger zit, dan mag Denk ik het wel. Ja, denk het wel. Ja. Ik had altijd, wist wat ik altijd misschien is het dat ik wel, ja? Misschien wel. Ik ga altijd, als ik 1 keer iets dien dan ben ik daar wel weer klaar mee en dan wil ik weer wat nice. Maar goed, in de rol van regisseur, het gaat natuurlijk steeds een nieuw verhaal en steeds een nieuw project. Dus eigenlijk past dat heel goed bij mij. Maar ik moet net de hele tijd wat hetzelfde doen. Dus daarom ben ik denk ik echt bezig met die verschillende rollen. Maar ik denk dat ik me wel echt wil focussen op het scrollen en regisseren. Ook omdat ik daar een soort awards mee won en ik in verdiepen en ik dat ik dat wel goed ken. Dat ik nou wel voor mezelf zie. Dat ik denk van, dat is wel echt mijn specialisatie ontworpen. Ja, dus dat is wel. Maar dat betekent net dat ik nooit met een camera vast wil horen, hè? Nee. Nou dat is, Ook dat zei jij, dan moet het alleen nog wat op die oor komen. Dus. Ja, klopt. Dus heel erg wat shitjes, want shit in van misschien dat dit werkt, dat werkt, best heel wat zoekende dus, eigenlijk. Ja, weet ik eigenlijk net of ik zoekende ben. Ik vind wel heel wat dat ik me focus op film. Dat ik denk van dat is wel in mijn bedrijf, Jonna, en ik in mijn docentschap, bij Minerva, ben ik echt filmdocent en filosofie, maar voornamelijk film. En ben ik werkzaam als filmcommissioner bij Screen Noord. Dus dat zijn al je dingen rondom film. En rondom, meestal dan dat verhaal vertellen, maar heel veel verschillende media. Ik mijn muziek en ik mijn. Dus haast zoveel ingrediënten waar mij zijn verhaal is vertellen in film. Dus dat vind ik eigenlijk het mooist daarom. Dus dat viel al voor mij als een hele grote focus. Dat was niks. Dat probeerde ik wel te doen. Ja, ik probeer dat wel te doen. Ik had soms wel dat ik denk van Jezus. Sorry. Nee. Ik had zoveel taakjes, dus wel. Ik les mijn vriend toen zei ik van hoeveel is nou eigenlijk met het filmmeidje echt bezig? Dat dacht ik ik denk 24% van wat ik doe, dat ik echt creatief bezig ben. Maar omheen wel al je oren dingen. Dus dan dacht ik wel van oké, misschien wat ik wel in bedrijf die taak van mijn oer neemt. Of weet ik net, bij een agency die bijvoorbeeld dingen van mijn oer neemt. Want dat is wel jammer natuurlijk, want dat creatieve, dat is waarom ik het doe. Ja, en gewoon de regelerij. Om het samen zo te werken, uitbesteden. Ja, dus daarom ook bijvoorbeeld bij mijn nieuwe film met mijn producent werk is dat hij echt die financiële kant kent waan. En ik me feedback jouwt. Want dat is misschien ook wel antwoord op die vraag een beetje. Ik wil heel graag altijd nieuwe dingen leren. Dat vind ik heel leuk. Ja. En ik ben oprecht nieuwsgierig naar meesken en wat vies ervan. En ik van, dat is beter zadwaan of dat. Dat vind ik echt wel fijn. Van hoe kan ik professionaliseren en
En ik weet nog steeds in het noorden. Dat vind ik best wel belangrijk. Maar soms denk ik echt van ja, de filmwereld is wel meer rondom en in Amsterdam. Of juist, nou ja, waar ik correct west ben in Los Angeles. Daar is natuurlijk ook een hele grote filmwereld. Ja, en in Londen had ik het idee dat zien hier ook boomen. Ja, Berlijn. Maar ja, ik vind het gewoon heel mooi om hier in het noorden te wonen. En ik dat, nou ja, ik vind het Screen Noord om dat op de kaart te zetten als filmlandschap. Dus daarom in die nieuwe film die bespeelt zich echt in Friesland. Dus echt die cultuur wil ik daar meenemen eigenlijk. Ja, en in die vorige films, Ski Mozerg bijvoorbeeld. Ja, dus Tandem. zie ik het wel degelijk deze zeker. provincie op. En, Ja, zeker. Dat is echt... Wordt best hartstikke jong, maar de hingers dus best wel om Friesland of het noorden. Ja, ik kijk in Ierland en ik heb best wel een soort reis en zo. Maar ik viel me altijd hier een soort van thuis. Ja, het is gewoon een soort van die... En bijvoorbeeld, nou, ik kan het zelf vertellen. In Los Angeles, nou, hartstikke vet. En iedereen is daar natuurlijk een beetje zo... Hi, how are you? En een beetje neppig natuurlijk. En daar kan ik wel in mij gaan. Maar dan denk ik wel van, oké, ja, ik vind het toch wel fijn om hier weer rond te komen. Super cliché, maar, maar het is gewoon dat... het dus wel, ja. Ja. En gewoon die nuchterheid of die meer die van... Zij is, en dat ben ik eigenlijk echt. Weet je wel? Dus dat viel ik me toch fijner bij. Ja. Ik wil eens toch doen Denemarken. Dat vind ik echt wel heel mooi. Is ook qua cultuur natuurlijk wel vergelijkbaar. Misschien tjent het zich ook wel om. Dus je krijgt vragen en dat is op een gegeven moment denkt, nou, ik ga toch maar een flatje in Amsterdam. Of in Berlijn. Dat zeg je dus wat je op. Ja. Een flatje of zo. Maar dat is dan wel de realiteit, ja. In Berlijn. Ja, en ik vroeger de week denk ik meer dat ik dingen probeer van het moet zijn. Nou, inderdaad, liet ik het echt wel wat op me ook. Omdat ik denk van ja, ik kan ook wel wat vertrouwen in mezelf hebben van dat het wel goed komt. Ja. Toch? Ja. Ja, ik vind me nou heel hard om te zitten, maar misschien de tijd zit leren. Ja, toch? Komt tijd, komt eruit. Dit is wel heel erg 50 plus dan. Hou maar op. Maar goed, daar ben ik intussen gedekt. Dus ik mij meer dit soort dingen vind ik permitteren. We gaan even naar de muziek. The War on Drugs. Toffe band trouwens. Ja. Helemaal van deze type. We iepen ermee. Red Eyes. Waarom deze band en dit nummer? Ja, ik hier hem eigenlijk omwisseld correct. Hè? Ik hier is de National... Toch nee, ik moet toch The War on Drugs, want die ga ik live showen. Op Down the Rabbit Hole vorig jaar. En ik kreeg daar zoveel energie van. We hebben een hele leuke groep wie op pater. En daar dat zo lekker op douchen. En ik had ook een shirt van die ik gisteren. Dat zie ik in de auto. En ik dacht, ja, dat is gewoon... Ja, dit vind ik zo'n vet nummer. Echt, ja, heel mooi. Een goede band. Een hele mooie zangstem. En het is muzikaal echt super mooi. En dus ik dacht, deze mag het even wezen. Goed die smaak. Ja, heel mooi. Straks natuurlijk onvermijdelijk filmmuziek. Dat ken haast net oost. Maar de komst haast mij... Nou ja, het is bijna een filmpersonage, Stromae. Ja. Tenminste, ze presenteert die zich een beetje. Helaas, Geert het bestaat net heel goed mee. Nee, dat is heel snel. Dus de hele tournee is weer all lost. Maar wel een jongen met ongelooflijk talent. En, ik weet niet dat hij het zelf doet, maar er staan ook fantastische clipmakers om hem heen. Ongelooflijk. En misschien dat hij het zelf ook wel al ja, volgens mij is hij wel zelf daar creatief bij belutsen. Ja, dus ik kan me voorstellen dat in ieder geval de clips van hem daar heel goed oorspreken. Maar de muziek dus ook, want we draaien wat van hem. Ja, heel mooi. L'Enfer, zeg ik het dan goed? Ja, L'Enfer. Ik weet niet hoe die Frans is. Mijn Frans is vreselijk. Ja, ik had het ooit op de middelbare school wel horen, maar het is... Ja. Heeft er nog een verhaal bij of gewoon mooie muziek? Ja, ik ken hem al heel lang. En ik vanuit die clips dat het echt bloot hing. Maar wat ik heel mooi vind is dat hij heel persoonlijke verhalen vertelt in zijn nummers. Maar hij spreekt echt Frans en hij is wereldbekend. En dan denk ik echt, wauw, dat is toch zo bijzonder. En hij heeft echt een heel erg authentiek manier van zijn muziek maken, zijn verhaal vertellen. En ja, dus echt dat verhaal vertellen, dat vind ik heel bijzonder in zijn werk. En dat is ook een gevoel altijd muziek. Dus dat gevoel bij hem, dat viel ik heel erg. C'est la seule manière de les faire taire. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Ces pensées qui me font vivre un enfer. Stromae, fantastisch nummer trouwens. Dan laten we hopen dat hij weer
Nou ja, gauw weer 100% in het leven besteed. Want hij moest zijn hele wereldtournee helaas is. En dat is net de eerste keer overigens voor deze geweldige Belgische artiest. Hier op het listje van mijn gast van jou, Johanneke Dijkstra. Ik neem ze maar even filmmaakster. Maar in die wereld doet ze van al die dingen. Van scenario's schrijven tot camerawerk. Regie, dat ze echt nog producties opzetten. Ze jouwt les op verschillende opleidingen. Maar horen we een drok bestaan en dan reis ik nog een protte. Waarom naar die jeugd? Ja. Zie je thuis van televisiefilms te zien? Hoe je dat ging eigenlijk? Oh, dit is een heel leuke vraag, ja. Oh ja. Nou, ik was aan luisteren aan Ennio Morricone, maar ik ben heel erg opgegroeid met filmmuziek. Mijn heid die luisterde en ik van The Lion King, maar ik van The Good, The Bad and The Ugly. En echt van alles Jaws. Dus wel, hoe heet hij ook weer, John Williams. En al die muzikanten dat theatrale muziek, dus dat bombastische, daar ben ik heel erg mee opgegroeid. En als ik nou weer omsjoeg, denk ik, oh ja, dat die ik eigenlijk al heel jong. Want voor mij ging de wereld altijd heel snel als ben. Dan zei oké, helemaal opletten, wat gebeurt er alweer? Heel volle impuls, wat ik ook net heel goed verwerken. En toen had ik altijd die camera van mijn heid. Nou ja, dus mijn heid is inderdaad wel echt belangrijk daarin West. En daarmee ging ik dingen filmen. En dan weer omsjoen. En dan zeg ik volle meer dan ik in het echt zeg. Dat wie ik heel erg... Dat wist ik net, dat zeg ik pas later, van daar wie ik toen eigenlijk mee bezig. En dan kon ik op een gegeven moment verhaaltjes van mij zien, edit op een videoband nog. En toen ik op de middelbare school kwam, toen hiek ik op een gegeven moment zoiets van... ik in plaats van een boekverslag, een filmmeidje. En eigenlijk wie dan al aan het regisseren en zo. Want dan hiek ik de klasgenoten erbij en dan moest dat speel je, dan moest dat waan en dit, dat. En ik zelf soms ook eens een rolletje. Onderwijzingsjaar. Ja, maar ik ben helemaal net op die creatieve manier opgegroeid. Men weer volle meer de workers en zo. En dus ik was eigenlijk al heel erg bezig met een soort van de wereld te begrijpen en verhaaltjes te vertellen. En dus op die manier is het eigenlijk verder ontwikkeld steeds waar ik nu sta. Mocht dat? Maar Het filmmeidje in plaats van wat schreeuwen? Ja. Dus die is wel een squallen die Heel daar leuk. variërt moest hier. Ja, nou ik zit op het Lauwers College in Boetenpost. En ik weet ook nog, toen ik een geschiedenisdocent had, wie Sjoerd Bootsma. Nou, die kist nou misschien ook nog wel, die dat nou van alles zegt. We hebben daar Kadia. Exactly, ja. Creative director. Ja, nou, toen ben ik de geschiedenisdocent. En zit ik in klas 2D, dat weet ik net meer. En van hem kreeg ik echt die creatieve vrijheid van... Ja, en toen uiteindelijk toen hier een oorendocent en ik was jongen van... dat is leuk, dat kind je wel. En ze krijgt meestal mij. En toen mocht ik dat vaker doen. Dus ik kan een film maken over de Franse revolutie... over de Tweede Wereldoorlog... en nog reclames maken over de pap soort Bambix-achtig. En boek... ik weet het Gouden Ei. Ik weet net al van dat soort dingen. Dus dat is best wel grappig. Als ik dat nou weer zag, dan denk ik, jewig. Maar dat wie dan... record play op de videoband vanuit die handicam dus. Ja, want wie stond dus al aan het monteren en de muziekjes onder te zetten. En ik zal net doen het jargon beginnen uit die vak, maar de breaks en de witjes en de ditjes en de datjes. Ja, maar dat deed ik toen nog op een videoband. En als we muziek eronder zetten, dan doe je dat gewoon met radio. Dat filmde ik dan. Dan weer de muziek zetten we on. Dat weer real time. Ja. Op een cd branden, denk ik. Ja, en dan in een... dat die de muziek hoort. Ja, wisten wie vol? Ja, dat wie toch een oortiet dan nood, denk ik. En kun je die jeugdfilm op televisie nog herinneren? Ik ben helaas van een oudere generatie. Wij gaan in Noord-Burgum naar de Balstien, naar het dorpshuis. En er waren nog films vertoond. Ja. Maar ik besef me steeds meer dat echt... echt uniek best is. Ja. En van een hele oudere generatie. Doe best van een behoorlijk jongere generatie. Klopt. Vol met, maar die wil de televisie-generatie. Ik denk het wel, ja. Want internet is voor die pas letterkant. Ja. Of net? Ja, toen we internet kregen, we 15. Ja, precies. Ja. Dus eigenlijk ben je mee de televisie misschien wel. Ja, kun je nog films herinneren? Nou, ik vind het wel leuk dat zij dat filmhuis. Want ik ging altijd naar het filmhuis dat wie Oostenburg in Kolm. Is dat? Dat wie ze van Namen? Ja. Noordwest, maar ik ken van Namen. Dat wie dan echt een belevenis, dat wie dan heel liet zaaltje eigenlijk, maar voor mij viel dat heel groot. Maar daar heb ik toen echt platvoetsjoen. Is dat? Hey. Platvoet en zijn vriendjes, maar dat is eigenlijk een animatiefilm of tekenfilm. Maar dat vond ik echt heel indrukwekkend. En, want ik weet persoonlijk, ik weet van mijn eigen jeugd, kwamen de eerste films wel op televisie, ietsje ouder. Ja. Vooral die Scandinavische films maken bij mij altijd een heel soort indruk. En net omdat ik heb geen idee of het een goede of een slechte film is. Nee. Nog steeds heel moeilijk, maar toen al helemaal net. Ja.
Maar er hangt een hele patte sfeer altijd in die films. Ja. Een soort protestiltes. Ja, Vond ik klopt. heel gek. Natuur heel belangrijk. Ja, en dan lange shots, weet ik nou. Ja, klopt. Ja, Maar ik vond dat... interessant. Ze praten natuurlijk een gekke taal. Nou, daar zit je Ja. in Noord-Burgum. Wist nog een titel? Welke Nee, ik weet wel een die... ik weet nog 2 verhaal. Eén verhaal weer dat er weer een jong jonkje... Die Ja. kreeg dan een broek van Paken of Heid. En in die broek zit een boeze. Ja. En uit die boeze kon hij onuitputtelijk yield hebben. Wow, dat is sick. Ja, Dat wil ik ook wel. alles bij de Wauw. beeld aan. Oh, te gek. Dus dat weet ik nog. Dat vond ik Dat een is heel fascinerend leuk. idee. Ja. Nou, dan is het, kijk, om begin... Als toen een filmidee over... Gist naar je winkel helft een trauma. Nou, deze jongen hier een Ja. boezem mij... Daar kwam alleen maar Oh, je wat yield. leelt dit. Ja, ja, oh, wauw. En daar wie het hele verhaal omheen gebouwd. Oh. En ik weet nog, ik stiekem heel verliefd op. Wie een heel mooi, jong, blond, Deens, Noors, Zweeds famke. Ja. En die hier een witte stien. Ja, En ik weet verder de rest helemaal niks meer. Maar, Maar ik dat- weet dat ik haar heel mooi vond. En daar wie iets met die stien. Er wie een heel mooi... magische kracht of Ja, zo. nou feit. ja, net die is heel futuristisch. Nee. Het wie ook down to earth. Dat weet ik nog. Ja. Maar ik zag dat famke nog in een wit jurkje met die witte stien rondrennen. Nou, Heel cool. En verhaal vraagt me er niet aan. Nee. Maar dat, Nou ja, wiebelen. hast u ook dat soort ervaringen, vreeg ik me al. Leuk, ja, dat is een hele goede vraag. Nou ja, dat komt van een andere generatie, dus misschien Ja. heel wat oors, jongen, maar... Nou, ik mag dus... Ja, ik hier echt een hele soort... ik hoorde heel erg van tekenfilms. Nou, bijvoorbeeld. Dus inderdaad Platvoet en zijn vriendjes. Maar dat is heel erg... Wie ik echt Beyond Ghoul. En hier is ook nog een orenfilm. Ook honden gaan naar de hemel. Maar dat... Ik altijd heel erg... wie hier in het vertuur zei, geitjes en al dat soort dingen. En als het mijn dieren te mij zijn hier, dan vind ik altijd heel zielig. En heel erg... heel erg wel, ja. Maar dat is best wel heftig. En ik zeg wel Disney-films. Dat we echt vroeger als band... En ik had toen ik puber werd, toen had ik echt een soort van liefhebberij voor Scream en I Know What You Did Last Summer. Al die horror shit eigenlijk. Maar dat vond ik toen heel spannend. Om in tussenoer, om een filmpje en zo, dat soort dingen weer zo. Maar echt dat ik echt een soort, zoals jij maar goeie films tussen hekjes en ging zien, dat wie dat wat letter denk ik. Zit Hè? hier intussen die echt een ongelooflijke indruk op die makken had? Dat is een goede vraag, want ik even hoe naar je denken. Want in mijn periode weer de jaren 80, wie Christiane F. Ja, oh ja. Ja. Die wel James Bond jongen en, Ja, en de James, dikke en ja. de donne en de Ja. mapfilms met de vrienden natuurlijk naar de bioscoop. Ja. Maar Christiane F. wie eigenlijk de eerste film die mij links rechts vol in het gezicht rekken om het zo maar te drukken. Ja, snap ik. Ja. En er bereikt zijn titel, dus denk je, wow, Even denken. die kan me heel diep hoor. Ik weet wel, Ian, dat we ik heel lang nagedacht, dat we de film Koyani Skatski, die had ik toen ik correct van de middelbare schoolkant, toen ik zoontje in 18 of zo, toen had ik die shoe. Dat weet ik nog wel, dat ik echt dacht, Ja, Wow. de treien deel van. Ja. En dit is een van de treien. Ja. Kon je aan een schat. klopt. Die Muziek van Philip Glass. klopt, super mooi. Ja. Ja, dat is echt een indrukwekkende film. Dat is even van de mensen die het net weten. Ik ga Max jongen. Ja. De eerste deel, Connie aan Schatje, vond ik de meest indrukwekkende. Ja, ik had alleen nog die shoe en ik. Maar ik toch de muziek, denk ik. Maar was just is eigenlijk de snelheid en van de wereld om ons heen. En wat we eigenlijk al je doen als meesken. En dat we alles gaat zo snel. En het is een hele mooie manier, heel bijna als een soort collage. Wordt er verteld over de wereld van toen. Maar die snelheid en Ja, het begint heel traag. ja, Lange shots. klopt. Natuur. Ja, En wat al zei, op een gegeven moment versnelt het naar verkeer. Ja. Hoe mensen in vooral de grote steden Ja. leven. Luchten shit voorbij. Klopt. En dan die bizarre muziek, in dit geval van Ja. Philip Glass. ja, het naast. is heel. Het jouwt een hele gekke sfeer. Ja, klopt. Dat wie een van de films, de eerste films, dat ik echt dacht van, oh, Zak is het echt filmmeidje. Wow, oké, mijn beeld en mijn ritme en maar die meesten die al je het heen herinneren. En ja, dus dat vond ik een hele bijzondere film. Hoe filmmuziek speurt. We beginnen wat van Ennio Morricone draaien. Ja. Ja, de hartstikke van die klassiekers, hè. En klassieke componisten eigenlijk Ja. in de filmwereld. Ja. En hij is wel een van de groten. Hè? Fantastisch. Ja, ik heb hem dus 2 keer showen. Ook En- live. zeg Ja, maar. live Echt. showen bij een hele orkest. Echt ongelooflijk. Laatst keer weer in Ziggo. Dat is... Hoe lang was dat, Lien? Ik denk iets van 6 jaar. Dat wie net heel
kwart voor zien, hoe zei ze dat? Kwart voor zien deer. Ja. Ja, wanneer is uw leven lekker weer? Nog net heel lang. Nee, net nog. heel let Perry Lien. Ja. Ja, maar Ennio Morricone, ja, dat is, wat ik zei, dat is echt die herinnering om mijn jeugd, maar die filmmuziek en een soort van eerste kennismaking met filmen. En ik denk echt dat deze muziek van Ennio Morricone echt een verhaal vertelt. En met live te zien, dat had zo'n indruk op me maken. En ik weet net, heel bijzonder hoe zo'n man echt zo'n sfeer kan neerzetten in mijn muziek. Dus dat is echt, het doet me altijd heel erg denken om die heid. Dat vind ik heel mooi, ja. Als de film nog nooit jongen, als de Kim die horen de klassieker The Good, The Bad and The Ugly. Ja, met Clint Eastwood, oerhelden sprutsen trouwens. De man leeft nog, volgens mij diep in de 80. Ik zeg hem les nog in de reportage trouwens, dat vond ik wel even leuk om te vertellen, dat hij nog een soort appartement ergens op een filmterrein had. Dus hoeveel groeit word je wijs met de filmwereld. Muziek natuurlijk van Ennio Morricone. En het is muziek wat mijn gast in ieder geval in haar eigen jeugdjaren denken doet. Johanneke Dijkstra en Heid kwam mij dit soort muziek horen. Ja. Maar het brengt dus misschien ook even op het idee, en daar bent u zelf natuurlijk ook als filmmaker heel wat mee bezig, dat muziek en film heel erg bij elkaar. Ja. Hoeft net per se, maar vaak wel. Klopt. Best heel wanneer komt, als toen mijn filmproject ben Ja. ben ik wel eens net skierig nee, want die achter de schermen verhaal kijk natuurlijk net zo goed. Nee. Wanneer begint toen die muziek te denken? Pas aan het einde, jouw wijs, of eigenlijk vanaf het begin al? Ja. Of beskilt dat per project? Nee, eigenlijk denk ik heel gauw al in muziek. Als bijvoorbeeld mij de film doorgaan, kan ik wel iets vertellen over het proces. Met wie een heel soort filmt in bokskwallen en bokswedstrijden. En de eerste heel tijd die toek, toek, toek. Dus dan maar die voest op die boksbaan of in meestal, ja, het in een pads, wissel. En toen dacht ik, hier hoort een ritme in. Dus dat denk ik eigenlijk, dit maakt we gebroeken. En toen uiteindelijk hebben we dus dat al je opgenomen en hebben we daar muziek van maken. Van die kloeren, van die bokshandschoenen op verschillende materialen. Dus dat weer echt super mooi. Dus dan is er eigenlijk een soort van beat. En dat had een hele soort effect op het verhaal, denk ik. Misschien voor de kijker onbewust. Maar de feels gewoon die sfeer van die bokskwallen in de muziek. En dat vind ik heel erg belangrijk. Wat ik ook wel doe, is als ik aan het editen ben, dan stuur ik mijn edit naar de muzikant waarmee ik werk. Want ik werk eigenlijk nooit met muziek wat al bestaat. Ik vraag altijd muzikanten om samen te werken. Dan ben ik met het editen ben ik al bezig met een ritme. En dan stuur ik het, als het nog net helemaal klaar is, al naar de muzikant. En die komt dan mij iets waarom, van een soort van associaties. En dan, dan kom ik weer verder met het editen. Dus ik wil dat de hele tijd wat heen en weer. Want muziek vind ik zo belangrijk voor mijn films, misschien voor alle films, maar ik ben daar heel erg mee bezig. Ik denk dat soms de muziek het verhaal vertelt of juist dat er geen muziek is. Dus dat vind ik zo belangrijk. En ik maak soms zelf ook wel composities voor mijn films, want ik speel piano. Dus dan ben ik bezig met die ritmes en met die edit, van wanneer komt wat. Dus het komt natuurlijk ook over het verhaal, maar ook over het ritme van de film. Dus dat heel erg te maken met musicaliteit. Voor mij in ieder geval. Dus dat, Is dat een bewuste keuze? Dus, want toen zei ze het in een soort van bijzin van, ik bedoel nooit bestaande muziek, maar ik wilde eigenlijk altijd bij meidje voor een night project. Ja. Er was bijvoorbeeld zoals naar Quentin Tarantino, die broek werd hele verneemde noemer zelfs. Ja, klopt. Dus die ging weer een stap verder. Ja. Maar die broek bestaande muziek om zien films met de kleuren in. Hè? Ja, dus klopt. net al jaar. Ja. Maar hij is de vooral verneemd mij worden natuurlijk. Hè? Maar, ja, klopt. Ja. maar dat is voor jou dus, doe je het zelf het mooiste om elke keer weer nieuwe muziek te creëren. Ja, dat die creativiteit die erbij heeft en het samenspel van de muzikant en de editor. Soms vreeg ik een editor om mij mee te werken daarover. Soms nog zelf. Hangt het ook een beetje af van het budget natuurlijk. Maar het is zo, ik weet het. En ik ga nou een PM's waar ik vaker mee werkje. Ik ben Mendel bij de Lei, die komt volgens mij ook nog in een uitzending. En Corné de Wolf, Michelle Samba. Dus binnen verschillende mensen die heel erg op sfeer zitten. En ik heb een heel mooie samenwerking mee eigenlijk. Dus dat werkt het heel goed. Ja. Wat is dit voor een gevoel? Je bent filmliefhebber, jouw
les, maar Ja. is het heel veel bezig met projecten. Oorreizen in Amerika, in Oorlog. Ja. Bezig met prijzen, subsidies, al je dat soort dingen. Maar ik had het gevoel dat dit al nog een soort opmaat is naar... Ja, wat? Bretters. Wat had hij in de Holle West eerst? Ja, het project waar ik nu mee bezig ben, dat heet FOT. Dat is echt een Friese titel. Die traumawinkel dus. En dat is eigenlijk het begin van een serie. Ik heb een paar afwijzingen gekregen voor orenprojecten, voor subsidies en dingen. En dat ik dacht, oh jee. Maar altijd wie de feedback, dus groot te complex. En het zou beter passen bij series. Want daar is meer de complexiteit van die personages uitwerken en dergelijke. Dacht ik, oh, oké. Dit kan ik echt meenemen van, oké, hoe kan ik dat dan uitwerken? Dus daar ben ik nu mee bezig. Dus ik maak je nou eerst een korte film, wat eigenlijk echt een pilot is voor een langere serie. Voor een webserie of voor misschien een streamingsdienst. Dus dat is nou waar ik me in verdiepe, om dat zo mijn volgende stap kunnen wijzen. Ja, en dat wordt dan een serie in de Nederlandse taal, Biglis, of Engels, of zelfs in Fries? Ja, ik wil dat graag in het Fries draaien. Ja. Ja, misschien Fries en Nederlands, maar ik vind Fries... Nou, als het zo klanken en oer sfeer. Ja, dat vind ik gewoon een hele mooie taal. En dus stel je voor, dan krijg je het op Netflix. Zoals de skiertnis schreeuwt door de eerste Friestalige serie op Netflix. Ja, dat is toch vet? Ja, maar Ja, dan dat is ook- is ja. Steven de Jong die voorwest bij Baas Bob en Baas. Oh ja, dat is hij. Ja. Maar dat is in ieder geval West op dit site met Dwaan de Bit. Ja, Want ik heb het klopt. idee, dus is het helemaal in die 48 uur projecten. Ja, nou, ik heb dat nog net heel vaak die, maar gewoon heel succesvol eigenlijk. Precies, want toen wekte Ik bij had- mij de indruk dat ze het heel vaak niet in huis. Maar dat is dus helemaal net zo. Nee, ik heb nou Fjouwer regisseerd. Ja. Wat is de lol daarvan? Ja, er zit tijdsdruk op. Ja. Maar binnen 48 uur moet er een film bij zijn. Ja. Altijd kwart film neem ik hoor. Ja, kwart film, dan maximaal zo'n minuten is het eigenlijk altijd. En wat de lol daarvan is, nou, ik broek het eigenlijk echt om te zien van, kan ik mij bepaalde mensen goed samenwerken. Bijvoorbeeld wat testcase als het ja, een keer hier ik iemand hoorde van, de videobrouwers, dat is een bedrijf uit Ljouwert. Ik denk, volgens mij kunnen we willen samenwerken. En zie je hetzelfde idee. Dus we zeiden van, was we eens regisseren, dan produceren we het en film je en zo. Dus ik dacht, gewoon zien, hoe gaat dat? Nou, dat was hartstikke leuk. De vorige hier ik mij hier ik een DOP, een director of photographer, die dus het camerawerk doet. Die hier ik in mijn holle, ik dacht, maar ik is wel hele mooie plaatjes, meidje, maar kun je weer goed samenwerken? Dat weer Richard Spierings. Nou, dat weer heel fijn. Dus dan broek ik het daarvoor. En aan de orenkant, nou, wat ik al zei, maar die film waar ik nou mee bezig ben ik al jelly nou mee bezig, dat is nog kwad. Maar het was een heel lange tijdsspanne eigenlijk om dat vormmannen te boksen. En mijn yield en dergelijke. En in 48 uur stond einde altijd eigenlijk een film. En dat is gewoon heel leuk. Van oké, en die stuurde ik naar verschillende filmfestivals. En ja, daar zit ik een soort van dat meidje. Ik wil heel graag meidje. En iedereen doet dan vrijwillig mij, omdat het echt een passieproject is voor verschillende filmmakers die dan mij doggen. En dat is soms voor filmmaken, maar zo'n lange ademhaling. Zo'n 48 uur project, die houdt ik een soort motivatie en energie. Maar echt een beuker in dus, hè? Ja, en dan is het heel intuïtief keuzesmeidje. Dus als alles uitdenkt en elke scène dit en dat. Nee, de mast gewoon, want het mat gewoon binnen 48 uur mat het gewoon kleerwijzen. Dus oké, nou, we doen dit maar. Want, dat is eigenlijk wel heel fijn. Want ik ben een persoon die echt wel heel soort keer nadenkt over dingen. Maar onder deze tijdsdruk, dat kind gewoon net. Dus dan versoept er in ieder geval net in. Nee, klopt. Ik kan me voorstellen dat ze soms in de creativiteit versoept haast. Ja, want het kan ik zo, maar het kan ik zo. Ja. Oh ja, misschien is dit wel beter. En dan praat ze met Marie en die jouwt weer advies en denkt, dat is ook een goed idee. Ja. Alles kind. Want een meisje van niks maakt het iets natuurlijk. Dus die creatieve vrijheid is enorm. Ik denk dat er een overeenkomst is in de muziekwereld en de filmwereld best wel is. Dus als je toen muziek gaat, dan denk je vaak aan de grote producties. Hè? Van Robbie Williams tot War on Drugs, de grote shows, het grote geld, glamour, glitter, et cetera. Ja. De film zeker. Ja, zeker. Ja. Maar daaronder, nog volle breder en grutter, zit een heel laag van amateurs, semi-professionals, mensen die leren willen, subsidies, liefhebberij, pure liefhebbers. In die wereld zit toe op dit tijd nog wat, denk ik. Zoals in die boppenwereld wijzen willen. Ja. En plots zijn L.A., Londen, de grote namen, Ja. ranzige begrotingen bij wijze van spreken, want het gaat soms echt om
miljoenen. Ja, Miljoenen. Echt. en opbrengsten van miljarden. Big Ja. business. Ja. Ik wil dat wel. Bijvoorbeeld in Leiden ben ik dus correct West. En vorig jaar oktober en nu ben ik Vlien Ek West. Ja, want ik zei het hier op een gegeven moment in Beverly Hills. Prachtige foto, mooi. Dat snap ik. Ja, leuk. Ja. Maar ik vraag me wel af, was dat wel echt wezen? Vanwege het wereldje. Ja, nou ja, dat binnen echte films die daar maken worden in Hollywood met de grote budgetten en weet ik het al. Ja, dat is natuurlijk echt een stukje show en Ja. dat is echt een business. Dat Andere is spelregels. Heb ik heel gezien. oors. Dat je had ook in de muziek. Ja. Op het echte top heersen daar andere natuurwetten, zeg ik wel. Klopt. Ja, klopt. En het is super commercieel en mag wel bijpassen. Maar ik denk wel, als ik verder wil komen, dan moet ik misschien daar wel meer on committeren. Ja, maar best ik nieuwsgierig, nee. Ja. En ik had zelf het idee... Oké, in Nederland had ze natuurlijk een hele soort subsidies. En daarmee worden onvragen en scenario's en films... daarmee een soort van politiek correct. En ik had zelf het idee dat het in... Nou, dit is natuurlijk mijn idee daarover, dat weet ik net zeker. Maar dat het in steden als L.A. en Hollywood en dergelijke... dat daar een hele oren idee achter zit... waardoor het toch het meer vrijheid misschien haast. In ieder geval is het net politiek. Snap je wat ik bedoel? Nee, ben je plat commercieel soms. Precies. Nee. Ja, en dan is het misschien wel duidelijker. Ja. In plaats van, oh, mij is dit wel C's of mij is dit wel dwaan. Want ik kijk wel een paar keer dat mijn plan aanwezen is. Over hoe die traumawinkel is ook aanwezen een keer. Omdat het dan ethisch net verantwoord weer. Maar dat is net mijn bedoeling om mensen te bespotten om in zeer te dwaan. Helemaal niet. Maar ik probeer je wel onderwerpen bespreekbaar te meisje wees moeilijk op praat. Dat vind ik belangrijk. Dat is eigenlijk echt mijn echte motivatie om film te maken. En ik weet dat film gewoon heel goed werkt om een boodschap over te brengen. Eigenlijk ben ik maatschappelijk heel kritisch en politiek en dat soort dingen. Dat ken ik kwijt in mijn films. Ja. Dus ik denk van, oké, waar is mijn plakje? Dat ben ik nog wel om het ziekje. Want ik ben net alleen nog filmmaker om films maken en awards te winnen. Maar probeer je wel... motivatie wijzen. Ik bedoel, Ja, nee, dat alles, zeker. Alles mag en alles Ja. kan, maar... Ja, maar ik vind het wel belangrijk om dat het sociaal-maatschappelijk omheen te brengen daarin. En juist die onderwerpen, kijk, een film maken over eerwraak en over verschillende best wel moeilijke huiselijk geweld, best wel wat moeilijke dingen bespreekbaar maken. Maar wel, het is wel rauw, de onderwerpen zijn rauw, maar het ziet er wel esthetisch weer goed uit, waar toch het wel te behappen is. Een regisseur, Berry Shalmashi Hitsi, had ooit in mij zei van, ja, Johanneke, je maakt films met harde onderwerpen met zachte handen. Toen dacht ik, dat vond ik wel mooi, want ik denk dat dat klopt. Ja. Ja. En daar pakt misschien ook weer een breder publiek mee. Omdat dat bijvoorbeeld Klopt. iemand al achter de bank zet van, wat is dit? Je Nee, probeer je dat als een wel... soort scream, als ja. horror. Nee, klopt. Dat zoek ik net zoals de Gouden Dwaan zelf. Maar ik vind film daarin een heel mooi medium. Om die verhalen naar boven te krijgen. En ik denk dat mensen wel heel soort praten, maar misschien net echt praten over wat echt belangrijk is. Klinkt heel oordelend, dat is het ook. Maak je muziek draaien. Little Sims. Yes. Phantom. Nice. Ja, what's the story van deze dame? Wat ik erbij zitten? Ik vind haar gewoon een bad bitch. Lil Sims. Ik ga haar echt live showen. Ongelooflijke energie in de hele tent. Het wie is zo vet. Het is gewoon een persoon, in haar teksten, wat me heel erg inspireert. En dat feministische, gewoon bam, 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 terug in. Ik gewoon skijten aan alles en gewoon terug in. Ik wil best een vrouw. Venom. My, if you ever heard what I heard in the night, what a fright, must have been a parasite in my past life. I don't wanna ever come down from a high. My soul was sending to the sky, guess it's you and I. Gone, but I'm feeling too alive, trying to get me out of spite. Someone's gotta pay, I ain't talking big amount. Some kind of physical pain, some kind of traumatic shit. Niggas wanna see dead bodies, probably not there, rolling with no automatic clips. Moving scatty, all erratic and shit. Ja, super stoer, Max is er. Little Sims en Heerlijk. Venom. En Johanneke Dijkstra, mijn gast, die wordt kam, jij mee hoor. Een dame uit Noord-Londen. En daar die hier gewoon op een podium staan en juist dit soort zaken. Dus dat vind ik fantastisch dat ze ermee ook kan. Best. Koe haar net trouwens. Stoere vrouw, hè? Ja, stiert het vaak thuis op of hast het op een eerke? Of is het Ja, als ik in de snel auto zit. Ja. Bijvoorbeeld, ik ga een interview bij Omroep Friesland, bij Willem. Dan zet ik het even op en denk ja, Even power. ik ken dit wel. Dit jouw energie. Ja. Ja, een soort van motivational speech en dan een nummer of zo.
Ja, ik heb zelfs een tattoo zetten litten. Naar aanleiding van dit nummer. Want het is echt zo'n empowering nummer. Ik is wel eens zien. Ja, dit mag je niet lezen. Het is een... wat is het eigenlijk? Een slang. Slang, ja. Ja, en een soort van reminder voor mezelf om de goede kop te bieden te horen, maar waar ik omgeer. Ja. Dat heb ik wel eens wat fouten niet maken. En dit is een slang met een levende kop en een derde kop. En dus dat leven en het deer, dat bestaat naast een ander. Ik heb best wel een soort meest in mijn leven tot nu toe al verlen. Dus dat is een soort reminder van alles eruit te halen wat ik wat ik ken eigenlijk. Ja. Dus daarom ga ik die zetten. Nou ja, los van het verhaal, ik een hele mooie tattoo qua... Mooi, hè? Ja, prachtig. Er zit een soort beweging op haar onderjerm. Voor het geval dus de radio onhast. Dus ik kan je te zien trouwens via YouTube. Dus daar is ik altijd nog het beeld erbij krijgen. LA, kan projecten, ideeën. Maar even een soort tussenstap. Wat de komende maand? Welke kant gaat het op? Op 2 weekend ga ik naar Cannes, mijn groep. Ben je er al eens eerder geweest? Ja, in 2016 ben ik daar ook geweest. Vertellen ze hoe een leek, wat dat is het echt wat het is? Ja, ik denk dat het is? Of? Ja, het is echt wat stinkt. Het is eigenlijk het meest prestigieuze filmfestival maar merkt het natuurlijk. als er een omkomst? Ja. Sowieso, als naar een première was gaan, was bepaalde kleren aan haar. En ik man met in een zwart pak en bepaalde lakskwon aan en vrouwen mij. Maar eigenlijk heel ouderwets. Gewoon gaan van 3 centimeter hak. Oh, serieus? Mat. Ja, dus het is... Ja, dat is... Het was maar een beetje in mij gaan of zo. En eigenlijk maar een beetje om leidje. Want als dat te serieus neemt, dat ik echt... Maar mijn knippig is misschien ook wel heel erg leuk, toch? Ja, jong. De vorige keer dan... Het was natuurlijk echt naar die feestjes. Als al je van die feestjes wat sponsort is, bijvoorbeeld Rog Martini of Schweppes. Ja, maar hoe was dat voor u nog, hè? Ja, misschien net, maar dan kies ik gewoon, als ze een hele mooie gala hier haast of zo, dan kies ik gewoon terugrennen en zei van ja, ik kan een afspraak met een producer. En de vorige keer toen wie ik met Kim Itzinga en Jan-Martien Dekker en Kim die weer heel goed in dat. Dus ik lulde dus de hele tijd in die feestjes. En soms was het wel voor uitnodigen, maar ja, voor die kan-begrippen binnen wie natuurlijk dan net wel cool, maar net super cool. Dus, is het dan wel een wereld op oorstand voor jij dus, in dat opzicht? Ja. En ik hoop natuurlijk dit hier ook om het filmplan wat ik nou ik had, probeer ik met verschillende producenten te praten. Dan moet op dat soort feestjes wezen. Dus ik snap hoe die wereld werkt. Dus dat doe ik dan ook om mij. Maar ja, het is inderdaad... als ik dan een persoon als... waar had ik de vorige keer showen? Mats Mikkelsen. Dat vind ik een hele goede acteur. Als die ching komt, dan viel dat natuurlijk wel van... Wow, oké, ja. Daar ben ik nog net. Maar dat inspireert me echt wel. Maar ik denk dat een heel soort filmmakers en regisseurs en acteurs die daar binnen... misschien ook wel denken van... Het had eigenlijk net echt wat een meidje meid, filmmeidje zelf. Het is gewoon een hele commerciële... Ja. Het is oldschool netwerken gewoon. Ja, klopt. Ja. En het is wel echt een hele mooie filmsection. Het is natuurlijk wel heel interessant om dat wat mij te krijgen. Ja. Is het bereikbaar? Of mag het wel een heel grote mazzelhaast ter komst? Maar nou ja, begint kijken hoe de grote budgetten, de grote films, de blockbusters, et cetera. De grote filmfestivals dus. Ja, nou... hoe ik het tot nu toe doe, is... Want ik had dus 2 films, die draaien daar echt. Dus dat is best wel van mij heel grut natuurlijk. Tandem en Stripped Down. Ja. En in ieder geval die... weet ik er even uit... Vertel even wat door die films was. Want we hadden steeds zo'n film. Even, ja. Ja, nou, we moeten, vind ik, zo'n horen bij een filmmaker. De films naar voren hebben. Ja. Denk je Tandem, hoor? Tandem dat is een hele mooie film. Die is draait op Skimoes Eeg. En dat gaat over 2 zussen die eigenlijk het laatste plekje moeten vinden voor hun heid. Die is stoon. En ze kennen net heel goed mijn wander vinden, want ze zijn wat uitenwander groeit. En dat is een pot met Jeeske. Ja, ze gaan een plant en daar zit je heid in. En dat is best wel een emotionele film eigenlijk. En ze krijgen ruzie en er gebeurt van alles. En ze de hele tijd bezig op het eiland, op Skimoes Eeg, dus rieden op een tandem. Dus daarom heet die film natuurlijk samen. Dat ze matten wel samen. Door die tandem dwingt hun eigenlijk om samen te werken. Dus dat vonden we een heel mooi symbool. En Stripped Down, die heb ik zelf net screen. Heb ik alleen nog camerawerk van die. Dat is een film van Nathalie Roux. Dat is een film eigenlijk meer poëtisch.
dat gaat over abortus. Dus dat is het wel fictie. Mijn famke die op een gegeven moment een hele grote graafkist als zo zwaar, zo volle pine doet het terug de ze door de bosken heen probeert te slepen, maar dat die uiteindelijk dan rekken ze dat kwijt en kunnen ze weer verder. Dus dat komt echt goed traumaverwerking die film. Maar dat had ik zelf net schreeuwen, dus dat had Nathalie Dien. Ik doe het camera. Daar had ik letterlijk gewoon een camera op die schouder? Of zit ergens achter een... Ja, deze film hebben we vorig jaar in november 2022 gedraaid. En dat wie voornamelijk in Limburg, want het is vanuit Sinus Zuid. Als in het noorden has Nieuw Nordic Wave en in het zuiden has Sinus Zuid. Echt om die regio op de kaart te zetten. Dus dan een heel soort in Limburg draait aan mij. En dat wie heel kort. Dus we moesten... Het wie echt best wel zwaar. Ja, de film is vaak bikkelen, hè? Ja. Dit wil je... Barre omstandigheden en lange dagen. Ja. En we moesten echt 's nachts filmen. En we hebben best wel een zware camera dan bij me. Maar ik had wel zo'n rig. Dan kunnen ze de camera dan inhing je. Maar dan had 2 camera-assistenten. Dus als zodra de serre erop zit, dan met die een oor pakken. Want dan is het gewoon lichamelijk net volhouden. Dus het wie dan 4 draaidagen. Nou, dan moet ik wel even een bijkomen weer van. Kan ik me voorstellen. Ja. Maar het is wel heel leuk, want het is zo'n soort magisch gevoel op een filmset. Dus als dit is het, en ik mijn acteurs, en als alles samenvalt. Dat is wel heel leuk, hè? Dat is echt, dat vind ik heel mooi. Drukte genoeg dus. 2 opleidingen west verbonden bist. Projecten west mee onder gong bist. Nou, dat probeert financiers voor te vinden. Komt er gewoon. Ja. Dat lijkt mij wel een heerlijk feestje nog even. Echt kwalreisje, denk ik. Of net? Ja. En we gaan een heel leuk appartement daar. En ik mijn zwembad. Dus het is... Toch een beetje glamour en glitter. Ja. En du bent uitkezen voor een talententraject. Ja, klopt inderdaad. Wat houdt dat precies in? Ja, dat is mijn jonge regisseur. Dus het hele jaar 2023... elke maand bijna komen we binnenwandelen en dan krijgen we workshops en ben ik bezig met de ontwikkeling van de script en speeddates, dus echt mijn producenten en om echt die stap verder te maken. Want het is best wel, vooral in de filmwereld in Nederland, best wel zo van oké, ons kent ons en hoe komt daar nou tussen? En daarvoor binnen dit soort talentontwikkelingsprojecten. Dat heet New Wave, van New Nordic Wave. En ik kan nu 2 weken in hoorn, maar echt super mooi. Echt, heel leuk om soms heb ik wel een beetje als een script scrollen bist of scenario scrollen, en dan is het best wel alleenig. En ik wist wel, soms wat onzekerheid, maar eigenlijk had iedereen dat. Dan denk ik, het is heel fijn om dus, mijn jongen regisseurs hadden erover te praten van hoe doe je dat? De ene is wat verder, de oren is nog wat beginnender, maar wel alleen maar die passie voor film. Dus dat is, volgende keer zitten we volgens mij ergens. Waar ziet we alweer? Volgens mij in Sellingen, in Grains. Dus we gaan alweer op verschillende plekken in het noorden. Om ik een beetje, zo. Het oer zit er haast op. Nog de laatste plaat, maar ik word hier toch, want de best filmmakster. Ja. En daar je een kijktip bij, vind ik persoonlijk. Ja, leuk. Welke film van diezelf? Van mezelf. Oké. Ergens op internet zit of nog te zien is. Ja. Maar mensen vooral zien. Is dat Tandem? Is dat Spons? Is dat... Spons. Plons. Ja, Plons. Plons is leuk, maar ik vind een hele leuke film die echt online staat. Die zit wel op mijn website www.jonna.eu.com. Ja, de eerste du hast een eigen bedrijf. Ja, en die artiesten werkt namens jou Jonna. Ja, klopt. Ja. Zo neemde mijn mammy vroeger. En mijn mam is er nou niet meer. Ze vond het wel mooi om haar dus daarin te eren of zo'n beetje. Nou, mooi toch? Ja. En Jonna inderdaad. En daar zit op mijn website, er zijn meerdere films. Maar één film die ik zo onriede is Zwarte Piste. Dat is een film over 2 zussen trouwens. En die vermoorden per ongeluk hun mam. En dan rint dat wel iets te horen. Ja. Op de site van Jonna, oftewel Johanneke Dijkstra, de gast van Joert bij mij hier in het café. Bij mij zijn nog wel eens een deel 2 aan het rijden, wat mij onbelangrijk, want er is nog een heel soort dingen te vertellen. Druk bezig dus om iets van een carrière op te bouwen. En we zullen zien dat regisseur, camerawerker, scenario screwer. In ieder geval een heel soort succes. Dank u wel. Dankjewel. Ja, leuk. Begint Ruud mij Moderat, een Back Kingdom. Waarom dit nummer? Ik zit voor mijn werk best wel een soort in het vliegtuig.
En ik ga altijd deze muziek op van Moderat. En dat lukt me wat om dan die vliegreizen wat... Iets dragelijker erbij. Ja, dat wordt het altijd heel lang. En dit is bijna een soort meditatieve ritme zit hierin. Dat vind ik heel fijn en heel lekker om daarin mee te gaan. Lijkt als zo'n band als Bicep of zo. Ik wist niet of dat echt is, maar dat is echt hele... Ja, die ritmische muziek vind ik heerlijk om een beetje bij wij te dremen, zeg maar. Dank u wel. Oké, dank je. but not strong